Ik ben vandaag in Terneuzen, want het is weer groot feest. Lucie en Adrie zijn vandaag 65 jaar getrouwd. En dan gaan wij natuurlijk even op visite. Ja, heel, moet ik zeggen. Als je gaat trouwen, je bent dan 19 jaar, Ja. dan denk je nog niet aan 65 jaar getrouwd. Nee. Maar het is toch wel heel fijn. Ja, is het voorbij gevlogen? Ja, als je denkt 65 jaar, normaal is dat een lange tijd, maar het huwelijk is zo voorbij. Hoe hebben jullie elkaar ontmoet? Zij woonde in Eindhoven. En ik woonde gewoon in Terneuzen natuurlijk. En zij kwam op vakantie met de fiets uit Eindhoven. Met een vriendin. Met een vriendin. Met ja. een vriendin. En met die vriendin ging ze bij een tante van die vriendin. En het eerste wat die tante zei tegen hun toen ze hier waren: je mag overal naartoe, maar je gaat niet naar de neger. Oh. En waar Ja. gingen we naartoe als eerste? Ja. Ja. Naar de neger. En wat was dat? Dat was een café? Dat was een Porky en Porky Bess. en Bess. Porgy and Bess, oké. Ja, dat was natuurlijk een fantastische zaak, maar in het begin was dat gewoon een lunchroom. Ja. Dus er was helemaal niks aan de hand daar. Nee. En later ook niet, maar dat dachten de mensen allemaal. Want het was natuurlijk nog vrij bekrompen allemaal in Terneuzen hè, in de jaren 60. Daar is de vonk overgesprongen. Ja, zo'n beetje wel, ja. Nou, niet bij Porky, maar bij een dansschool was dat zeker. Hè. Bilderbeek was een dansschool in de Dijkstraat. En daar was weinig te doen in Terneuzen natuurlijk. We liepen heen en weer in de Nieuwstraat Ja. vroeger. Oh ja. Van voor naar achter. En verder was er voor de jeugd niks te doen. Oh, maar jij kwam vanuit Eindhoven hier naartoe. En die schrok Ja, natuurlijk dat ja. er hier allemaal Me- zo weinig te doen was. Mijn vriendin die vroeg of ik mee op vakantie wilde gaan. Ik zeg, welke trein pakken we dan? Ja, oei. Trein, zegt ze, we moeten op de fiets. Ja. Ik zeg, oh, 160 kilometer op een dag. Kijk. En dan met de boot nog over van Hoedekeskerken was dat, hè? Ja, Naar Terneuzen. Ja, dat was ook een hele ervaring. Ja. En Dus- dan nog de liefde vinden ook. Ook dat nog, ja. Ja. Maar ja, dat weet je op dat moment nog niet, hè? Nee, dat is daarna gekomen. Maar hoe ging dat dan? Want dan was het een beetje een soort van vakantieliefde. Maar ja, daarna moest je weer terug naar Eindhoven. Ja, inderdaad. En- Ja, dan schrijf je een brief, hè? Oké. Want er was nog geen gsm Nee, of geen telefoon. telefoon, Nee, dus, Dus de ik- liefdesbrieven. En die hebben we alle twee nog, Ja. die brieven. Oh, wat leuk. Die zijn Ja. er allemaal, ja. Wat romantisch, joh. Ja. Daarom hou je het ook 65 jaar vol. Ja. Oh, kijk, dat is het geheim misschien. Ja, ik denk het. Misschien wel, ja. Misschien wel. En dan nu nog vele jaren door, denk ik, hè? Ja, Ja. over 5 jaar ben je hier weer, want dan zijn we 70 jaar getrouwd. Nou, precies. Kijk, daar gaan we gewoon voor. Daar gaan we vanuit, hè. Ja. Helemaal goed.